Zo waard maandagmorgen het officiële seizoen voor de sloop van de oude bibliotheek in de Westereen. De gemeente is er vooral voor de buurt tegenwies mee. We zijn heel blij dat er nou eindelijk actie is, dat het gebouw plat kan. Het is natuurlijk ook wel een beetje een gevaar met jongeren die inbreken wonen in het gebouw. Dus ja, dan wordt het wel tijd dat het opgeruimd wordt. Ergens anders weet ik niet meer van te broeken. En naar de plannen die deze nieuwe eigenaar heeft, daar ben we natuurlijk hartstikke blij mee voor de buurt. Knapt de boel ook weer wat op. De Groen is nou van projectontwikkelaar Lietse Wold. In juli vorig jaar hebben zij het oerkocht van de gemeente en van een oren vastgoedondernemer. Je ziet, we zijn nu aan het slopen. Eerst was er een asbestsanering en we slopen. We maken de boel helemaal mooi vlak. De hekken staan eromheen. Het wordt eerst helemaal zwart. En we zijn nu in overleg met de gemeente Dantumerdeel over appartementen. We denken tussen de 10, 11, 12 stuks. En voor iedereen wat wils. Dus we gaan eigenlijk voor een stukje koop en huur. En waarschijnlijk op de derde verdieping wat luxe appartementen. Maar dat is allemaal nog heel pril. En dan zijn we in overleg met de gemeente Dantumerdeel hoe we dat verder doen. Maar ik kan u wel vertellen, ik word al heel veel gebeld. Ondanks dat er nog geen reclame is gemaakt. Heel veel mensen nu de Westereen en de omgeving. Die bellen al van wat komt er en ik heb belangstelling. Dus, en het is natuurlijk een geweldig mooi plek hier bij het centrum. De sloop van het oude bibliotheekpand roept nogal wat nostalgische gevoelens op. Maar wethouder Wiersma zorgt graag vooruit. Ja, het is wat nostalgie natuurlijk. Hè, maar ja, de bibliotheek had nog een prachtig mooi plekje in de Hege Zeis. Dus daar ben ik echt heel blij mee. Maar ja, het is weer verhoringen. Sommige mensen kennen moeilijke verhoringen. Die houden graag vast aan wat er al hier is, dat is bekend. Maar aan de andere kant, ik ben ook wel een man van vernieuwing. Ik vind het mooi dat er ook weer nieuwe ontwikkelingen binnen. En dat zijn buurt weer een hele nieuwe energie krijgt. Dus ik denk dat de buurt hier een mooi techgebiedcentrum bij de winkels en alles. Nou, dat hier weer meestal komen kunnen te waaien. Ja, dat is een goede ontwikkeling. Dus ik hoop dat voor de Westereen is dit een mooie plus weer erbij. En zo gaan we verder op boren plakken, ook in de Westereen, ook in de Oorendorpen. Zien dat we het nog mooi horen of nog mooier meidje kunnen.